brommertjesachtige fietsen, toch? Nee, ik heb er geen één. Maar ik vind mooie dingen, dat kan ik je wel vertellen. Nou ja, vaak gaan ze veel te hard, toch? Dan 25 km per uur. En daarom willen gemeenten dat het Rijk met maatregelen komt. Wat we nu zien is dat als je hem heel jong koopt en opvoert en niet verzekerd bent, geen papieren hebt, dan rij je eigenlijk op een scooter of een brommer of misschien wel een motor zo snel. En daar moet vooral iets aan gedaan worden. En dan kun je bijvoorbeeld denken aan het verbieden van opvoersetjes. Maar misschien zou er een minimumleeftijd moeten komen. Of meer capaciteit voor de politie, zodat ze beter kunnen handhaven. Met een opgevoerde elektrische fiets kan je tot zo'n 50 km per uur halen. Dat is gewoon te gek, want je rijdt ook met een kleindochter. Nou, ze rijden gewoon, je kan niet eens meer naast elkaar rijden, want ze rijden allemaal, ze willen allemaal harder. Het is ook een doorn in het oog van politici. Het opvoeren van een fiets is namelijk illegaal, maar de verkoop van opvoersetjes niet. Dat moet illegaal gemaakt worden, dat moet verboden worden, zodat het veel minder makkelijk wordt om je fatbike op te voeren.